wij hebben inderdaad vanuit het hoge noorden, vanuit het Stadskanaal, zijn we naar Valkenburg afgereisd. En we hebben geslapen in een prachtige ambiance in het schitterende Bergen ter Blijt. Ja, het is echt fantastisch hoe we daar zijn ontvangen ook. Ik kwam daar bij de receptie, lagen zulke flyers van het feest in Radio NL hier in Valkenburg. En dat ik hier vandaag mag staan, dat is natuurlijk wel weer de kroon op mijn gezelligheid. Hè? Ik dacht even, die komt met een bus hier aan. De bus die staat weer in de stal op dit moment. En het leuke is dat ik de organisatie van het Westendorp verhaal, natuurlijk wat jij bedoelt, waar ik met mijn eigen bus naartoe ben geweest, die heb ik hier net gesproken. En hij zegt ook van, haal die bus maar alvast van stal, want er komt misschien wel weer een mogelijkheid dat we die kant op gaan voor het volgend jaar. Zodra ik groen licht krijg om weer die kant op te gaan, dan hoop ik dat jullie thuis gewoon weer met mij samen in de bus gaan naar het schitterende Westendorp in Oostenrijk. Want dit is leuk. Maar skiën en feesten is, voor mij was het een nieuwe ervaring, een rijke ervaring, maar het was echt geweldig. We gaan ons nu opmaken na de zomer straks, als iedereen weer terug is van de vakantie. Dan gaan we gewoon ons opmaken voor een schitterende nieuwe offensief. En wellicht na mijn live concert die ik gedaan heb, gaan we ons opmaken voor een nieuwe single in alle rust. En daar gaan we ons goed op voorbereiden, want er moet weer een goede opvolger worden van een en al gezelligheid. Er is op dit moment nog niet bekend hoe het eruit zal gaan zien. Ik weet wel dat de verschillende mensen nu zich erover buigen. Ik wil dat zelf ook wel graag doen, maar er zijn mensen die kunnen het veel beter dan ik. Maar een René Karst bijvoorbeeld, die op dit moment wel heeft gezegd, ik wil best eens kijken of er een mogelijkheid is voor een goede opvolger. En we hebben nu 2 live concerten gedaan, samen met Diep Triest, een fantastische band, echt een goede begeleiding. Voor mij ook de eerste keer dat ik daar heb gestaan, in zo'n gigantische zaal met alleen maar enthousiaste mensen. Het was voor mij een unieke ervaring eigenlijk. En vanaf volgend jaar kijken we weer of er een mogelijkheid bestaat om nog zoiets te gaan doen. Maar vooralsnog richten we ons nu op de opvolger van een en al gezelligheid. Tup, als een komeet. En dan zien we elkaar weer bij Radio NL en TV Oranje.